ben Jill, ik ben 16 jaar en mijn hobby is karten. Wanneer ben je begonnen met karten? Toen ik 6 jaar was. Eigenlijk meekreeg van mijn broer dat hij een formule doet. En dan was ik aan karten en ik voelde dat ik geen mee wil maken. Wat is het leukste eigenlijk aan karten, zo op het circuit? De snelheid en de kick en zo, en het geluid van de motoren. Ja, je zit nog altijd soms bang, of niet? Ja, altijd. Altijd zelf? Ja. Ja, bang, maar wel spanning van als er iets zou gebeuren of zo. Of... Wat zijn de belangrijkste eigenschappen dat iemand moet hebben om een goede karter te zijn? Je moet leven, je moet echt vrij geconcentreerd zijn en leven. Ja, ook niet hoe je bocht leren kennen, ook veel trainen. Allee, ja. Vanaf, als je dat veel doet, ga je ook om die gewoon komen op verschillende parcours. Mm-hmm. En ja, je moet dat gewoon niet onderschatten, want dat is echt wel, het is lastig, dat is echt heel lastig. Waarom zouden in een kaart rijden aan iedereen aanraden? Omdat het een zeer machtig gevoel heeft en ja, het is gewoon, ja, het is gewoon een zalig gevoel om daarin te zitten. Mm-hmm. Ja, ik zou zo graag Formule 1 doen, maar ja, dat is van iedere jongen die in autosport zit, zijn droom. Mm-hmm. Dat is niet.